zo'n beetje bron. En ik... Wat kiest je ook dan? Zo mooi vet. Ik wil naar de zin, ik wil barbecuen. Waarom mij helemaal net uit buitenland van Rutte? En nou dan? Hoe kom ik om je zinnen dan? Nou? Nou? Dat weet ik wel wat op. Dit is Klaas. En dit is Bente. Door corona kunnen we erdoor natuurlijk. En daarom proberen we thuis maar de gekste dingen uit. Dit is Mooi Thuis. Nou heb ik iets fantastisch bedacht. Als Toon het op vakantie kiest, waarom hel je een vakantie naar Jerine? Let op. Tadaa! Wat een mooie oergang, hè? Machtig! Dit is allemaal materiaal heb je er even deltoverd. Voor een fantastisch resort. Let's go! I'm on vacation every single day, every single day. Every single day, every single day. Every single day, every single day. Everybody sour like a lemon tree. I'm just smiling down upon my enemies. Do the shit and love it. Hoppa! Zo! Lekker vakantiegevoel hebben we nou. Of net Bente? Heb je een goed vakantiegevoel nou? Ik ben er al bijna, ja. Mooi. Ik begin wel een beetje hongerig te worden. Nou! Zal ik dit ding eens even nog stekken? Steek gewoon het ding. Hel je daar even een lekkere cocktail voor mij op? Ja. Oh, heerlijk, heerlijk. En hij is Stuur. mooi nice. Want de hamburgers die we niet kleren. Oh, heel dat ruikt goed. Ja, als je show dat het goed is. Hier, dat is niet voor die. Niks hem lekker. Heel. En hier voor mij, hoppa. Zo. De conclusie. Heb je een beetje het gevoel dat je nou op een luxe oord zit? Jong, Spanje er niks bij. Ik ben helemaal relaxed. Ik krijg een lekker burgertje, ik krijg een lekker drankje. Helemaal top. Ik heb precies hetzelfde. Wat ben je mooi thuis, net? Hey, ik moet wat tijd voor mezelf. Ik moet even op vakantie. Was er nou iets leuks, geks of grappigs tijdens de corona? Deel het dan, maar de hashtag Mooi Thuis.